Для тех, кто знает, польза. Почему польза? Сейчас узнаешь. Goeie, welkom bij de K-route. Boeten is het kaart en wierd. Wat fijn dat het komende weekend weer Noordelijk Filmfestival is. Ik zal dadelijk praten met Rick Vermeulen, een van de 2 nieuwe programmeurs van het festival. Maar laten we eerst maar eens even zien wat we nog meer van verhalen hebben. Vreed de 13e gaat er een Friese horrorfilm in première. Een foute B-film, zeggen de makkers, maar dat weer nog correct de bedoeling. En november is het weer kunstmannen op het Ameland. Wij wienen bij de feestelijke opening. Er is elk jaar een leuke trailer van het Noordelijk Filmfestival. Ja. Dit keer is het een soort, ja, ik dacht eye candy toen ik het zag. Eye candy, ja, Ja. die is goed. Dat is de goeie. Dat heb ik hier nog niet gehoord. Ja. Oké. Ja. En kan je iets met dat beeld van eye candy als snoepen voor het oog? Snoepen voor het oog, ja, denk het wel. Want mijn opzet was wel om een programma te brengen dat energiek is, avontuurlijk. Het moet wel een feestje zijn. En er zit veel verhaal in de films, ook veel zwaarte en drama en tragiek en humor. En het is breed. Maar het moet wel een feestje blijven. Rick Vermeulen is al 10 jaar verbonden aan het Internationaal Filmfestival in Rotterdam. Daarnaast organiseert hij al zo'n 2002 het filmfestival in Transylvanië in Roemenië. En hij is ook actief in Sarajevo en Warschau. Je hebt veel ervaring in het hele filmgebied in Oost-Europa. Betekent dat ook dat we veel Oost-Europese films en Roemeense films verwachten kunnen op het festival? Ja en nee. Ja. Je krijgt het beste te zien uit die regio, maar het heeft geen overhand. Het is niet dat het overloopt van Oost-Europese films. Ik bedoel, er ligt kennis, maar mijn liefde voor film gaat veel verder en wijder dan dat. Dan alleen die regio? Ja. De interregio-competitie, wat al jaren zijn plek heeft op het festival, heb ik bewust nog een stevige plek gegeven binnen het programma. En ook een panorama eromheen gebouwd. De films schetsen een beeld van Europa. Groot Europa. Het reikt tot aan Georgië, dat zullen we ook laten zien. En hoe mensen en landen en regio's en talen en al deze zaken zich tot elkaar verhouden en hoe wij daarin staan. En dan heb ik het over Friezen of Nederlanders. De ce lași, bă, oile în porumb? Unde crezi tu, bă, pe moșia lui tatu? We gaan het zien, want zullen we naar het eerste fragment gaan? Ja. Van de interregio-competitie? Uit de competitie. Welke? The Other Bank, een Georgische film. Volledig onafhankelijk gemaakt. En het gaat eigenlijk over een kleine jongen die Abhazie is ontvlucht. Dat is een streek, het noordelijk deel van Georgië. Deze jongen zit in Tbilisi en gaat op zoek naar zijn vader, die achtergebleven is in Abhazie. De film is eerder dit jaar in première gegaan, Calle Vivari, en doet het ontzettend goed. En is ook genomineerd als een van de discoveries. Het is ook een persoonlijk verhaal, dat voel je. Je voelt de liefde voor het land, de tragiek. Het is een verscheurd land. Er is veel armoede, er is geweld. Het is ook gedraaid terwijl het geweld plaatsvond. Dus er zijn ook risico's genomen. En het is gewoon een hele persoonlijke film. Waar iemand jaren voor gevochten heeft. Om het te kunnen maken. Ja, om het te kunnen maken en om het af te kunnen maken. En uiteindelijk om er een publiek voor te vinden. En dat ging allemaal niet vanzelf, maar het is hem gelukt.
თქვი ახლა სად მიდიხარ? რა არის ძმაო, რას გვებუტები? ამოიღე რა ხმა. უთხარი აბა, უთხარი ბიძებს. ყვარჩელში. რა ტყვარჩელში? სად არის და ტყვარჩელი? გეოგრაფიაში რა ყავდა შეჩემ? რა უნდა ამას აფხაზეთში? რა გიდა ბიჭო იქა? მამა ჩემთან მივდივარ. დედა? არა მყავს. არ დაცხოვრობ? და ახლა აფხაზეთში მიდიხარ და რამე? მერე? არ გეშინიათო? Hey, wat anders. Er gaat een Friese horrorfilm in première. Frisian Terror. Zo heb ik begrepen. Ja, Ja, komende week. Vrijdag de 13e, Nou, uiteraard. helemaal fantastisch. Ja. Het zaagblad der verlichting is het blad dat je zal straffen in naam van koning Sigurd. Beken je schuld tegen de almachtige koning Sigurd. Ik beken schuld. Ik ben fout geweest. Mogen koning Sigurd mij vergeven? Vergeven! Vergeven! Koning Sigurd vergeeft nooit. Hij zal je straffen in het hiernamaals. En nu, laat je touw los, verdomde verrader. Koning Sigurd, ik zie hem. Hij is boos. Hij is boos. Oh. Je hebt een gestoorde profeet die samen met zijn inteelt familie en volgelingen dood en verderf zaait. In naam van de middeleeuwse Friese koning Sigurd. Dus dat was een beetje een satirische film, met als het ware een beetje underground horror. Op een hele jonge leeftijd al fascinatie voor films. Gewoon mij hier of ja, toen ik nog heel jong was, gewoon hier. Ik vind het gewoon leuk om te doen, om een horrorfilm te maken. Het zit gewoon met mijn jeugd te maken in de zin van, ja, ik vond het altijd wel leuk om horrorfilmpjes te zien. En ja, we weten echt wel dat er net het allerbeste dramatische acteerwerk in zit. Maar ja, het is gewoon leuk te zien om naar een slechte film tussen haakjes, zeg maar. Maar wel een film die mij vol enthousiasme maakt is. Op een dag zal ik haar een kind schenken. Koning Sigurd zal dan geboren worden op de 6e van de 6e maand in het jaar 2016. En tot die tijd zal ik haar moeten beminnen, haar temmen. En jullie blijven van haar af, want ze is van mij. Roeg wij een ier werken Bart on Frisian Terror. Er zitten dan ook heel wat vrije zijn en een soort vrijwilligers in de film. Het is wat underground horror. Het is een beetje een voorbeeld van de Amerikaanse traumafilms. Dat zijn films die in Amerika worden maken voor een beperkt budget, iets budget. En in dat soort films zit echt heel veel kitschy acteerwerk, volle humor. Maar ondanks deze humor had de film ook een serieuze boodschap. Ja, er zit een beetje een lietse boodschap in. Het is een beetje een aanval op sectes, zeg maar. Dus je steekt in de film een profeet die echt heel doelgericht maar zijn mening verkondigt. En wat een ijs leidt, dat is niks van hier. Het is echt het oogkleppensysteem, dus zeg maar. Nee, het had niks te maken met Friesland of wat een hek. Maar ja, er zijn wel bepaalde groepen waarvan ik de twijfels hou dat het wel klopt. Ja, bijvoorbeeld Jehovah-getuigen of wat een hek, dat vind ik wel een beetje sectarisch om eerlijk te zijn. De grote strijd begon tegen alle verraders en vijanden van de almachtige koning. Iedereen die geen deel kon uitmaken in de visie van koning Sigurd moest verwijderd worden en worden vertrapt als ongedierte. Zelfs mijn geliefde medewerker moest ik laten bloeden. In naam van koning Sigurd. Want geen enkel gevoel, geen greintje medelijden zouden mij tot een krachtige profeet maken. Dit is net Bart zijn eerste film. Sterker nog, hij is al 10 jaar om een film in dwaande en hij won maar zijn kwarte film Vleesdag al eens een prijs voor beste scenario.
Ja, er is wel een publiek van in heel Nederland, want er willen wel meer films maken hier in Nederland. Dat wordt echt best wel volle dingen in Duitsland en zelfs in Noorwegen. Er is een groepje mensen die hier nog films maken, dat is zelfs heel bekend. Dus het wordt in Europa hier net wel niet in. Maar het is echt voornamelijk ook heel vol in Amerika. Hier hebben we een groot deel van de film draait. Ja, klopt. Het is een oud industrieterrein. En verlaten en zeer geschikt om hier te filmen, omdat het zo lekker rustig weer. Wat maakt dit nou een geschikte horrorlocatie? Ja, het oude, het vernielde, het verlatende cinema. Dat is echt wel een beetje een spookstadje is die wat cinema's waren. En daar in die hoeken daar hebben we de Duivelin filmen. En de Duivelin zit hier dus vastgeketend. Ja, lieverd. Kus mijn hand. Uiteraard in de echt ben we echt hele vredelievende, leuke mensen. En het is net zo dat we hier in het echt ons vermijtje met rare dingen te doen of dat soort dingen. Het is meer echt het op beeld brengen ervan, zeg maar. Ik zal je! Frisian Terror giet takken weken vreed in Iduna in Drachten in première. Waarom naar de films van het Noordelijk Filmfestival? Hoewel geen horror, binnen er ik films te zien die de sjogger best aanpakken. Eén daarvan is Toro Negro, Zwarte Bollen. Het is een documentaire over de jonge, arme toreadores uit een gebied in Yucatan. Bueno, yo me llamo Fernando Pacheco Collí. Tengo 23 años de edad. El negro. Sí. Así me nombran mis amigos. Fernando Pacheco es muy buena persona. Le pone ganas y es muy trabajador. Es muy probable que llegue muy lejos. Hay mucha gente que anda diciendo que me ven chamaco, no sé torear, no sé qué cosa, pero ayer le comprobé al público que si la verdad sí sé torear y le demostré que en realidad tengo valor para entrar junto con los toros. Fernando Pacheco el suicida, sin menoscabo de su talento y valor. Het is een hele verwarrende film. Het is hard, het is keihard. Viernes 21 de noviembre, continúa la fiesta de Jesús, todos actitud, no se lo pierda. Het is wel een beetje de peper in het programma, de chili in het programma. Dat was wel Moet mijn er idee. wel zijn. Maar stel, bij Toro Negro de helft van de zaal staat op en gaat weg. Vind je dat heel naar? Nee, want het is ook begrijpelijk met deze film. Ik zou het heel naar vinden als de zaal leeg is. Dit komt met name naar voren in deze film. Andere Mexicaanse films hebben een iets andere invalshoek. Het is niet allemaal zo zwaar. En dat bewijst El Lugar Sin Limites, een Mexicaanse film uit de jaren 70. Het speelt hem al in een vertuteese bordeel, waarin de extravagante travestiet La Manuela en zijn dochter de haatpersonen binnen.